Goejoen en welkom bij Bobbeslag Archief. Takom weekend begint Sportclub Cambuur aan een nieuw play-off avontuur. Hier draaide dat uit op een domper, want na 2 wedstrijden zien Go Ahead Eagles wie het al oer. Maar het seizoen daarvoor slag het de Leauters haast om te promoveren naar de eredivisie. Maar bij deze goal gaat het mis in de strafschoppenserie. In het komende liedje jaloeren zorgen we waarom op het memorabele seizoen 2008-2009 van Sportclub Cambuur. De Leauters beginnen dat seizoen met een protte nieuwe gezichten. Om de club na jaren van zinvallende prestaties weer omheen te krijgen, maakt trainer Juri Koolhof een flinke slag slaan op de transfermarkt. Spelers als Michael Jansen, Ruud ter Heide, Danny Guit en Paul Beekmans kiezen voor de ambities van Cambuur en worden verwelkomen op de eerste training van het nieuwe seizoen. Veendam is de tegenstander in de seizoensopening en het eerste doelpunt van het jaar wordt maken door Ruud ter Heide. Hij is helle als goalgetter en maakt dat dus met 10 weer. Cambuur wint de wedstrijd met 3-0 en een week later is de eerste thuiswedstrijd. Kampioenskandidaat VVV komt op bezitte en Sander van der Heijden zet Cambuur op een 1-0 vastsprong. En het wordt nog mooier voor de Leauters als Nassir Maatje de vastsprong verdubbelt naar 2-0. Maar 6 punten uit 2 wedstrijden had Cambuur een dreamstart van de competitie. Op het kunstgras van Zwolle wordt Cambuur vervolgens even te plak zet. Maar toch deze kopbal van Bottegien wordt maar 3 in verlen en is het eerste verlies een feit. Het is intussen 1 augustus en de transfer deadline rent naar de 1. Cambuur had nog verlet van een tweede spits en Mark de Vries traint een paar weken mee. Bij een van de trainings komt er niet een telefoon van zijn zaakwaarnemer. Het komt ta een deal en het blijkt later in het seizoen een gouden greep. In zijn eerste wedstrijd voor Cambuur scoort de Vries meteen. Hij komt als invaller in het veld en liet zien waarom Cambuur hem helle had. De Leauters winnen maar 6-2 en het is optimisme troef. Maar dan komt Den Bosch op bezitte. Elsenien verwacht het een nieuwe overwinning en misschien wel een periodetitel. Maar het gaat heel mis en er wordt maar 3-0 verlen. Op dat liep het de game tussen de spelers in een verdwoen. Dat blijkt ook een week later. Tjen Helmond Sport wordt kansloos maar 4 in verlen. Het wordt Juri Koolhof zwier onrekenen. Hij zit in Helmond voor het laatst op de bank en krijgt dienen. Wat we constateren is, zonder dat we de ploeg daarover over geraadpleegd hebben of advies hebben ingewonnen, dat in onze opinie die klikker niet is. Hij is in ieder geval niet meer naar de Raad van Commissarissen toe en naar het bestuur. En dan moet je op een gegeven moment zeggen van het is mooi geweest. Stanley Menzo is de opvolger en zijn eerste thuiswedstrijd, wils het maar bakken naar beneden komt, wordt maar 3-2 woen van Haarlem. Het is het begin van een serie van zo'n wedstrijden zonder verlies. Door die serie maakt het Cambuur een goede kans op het winnen van de tweede periode. Er moet woen worden van Telstar en dat ligt te slagen als Maatje er 1-0 van maakt. Maar in de tweede helft gaat het heel mis. Telstar komt sterk uit de klaarkamer, scoort 3 keer en Cambuur verliest. De Leauters rijdt je in mineur en verspielt in die periode een protte punten. De club gaat als 4e de winterstap in en daar is men zo tevreden mee. We hebben het leuk met elkaar, gezellig, we lachen en op het juiste moment zijn we ook serieus en hard aan het werk. En ik vind dat we staan waar we moeten staan of waar we horen te staan. Na de winterstop is het wisselvallig wat Cambuur sjenlit. Het gaat op en del met de resultaten, maar de goals binnen wel mooi. Lik als deze van Michael Jansen. En in de wedstrijd tegen RBC maakt het Danny Guit een van de mooiste goals van het seizoen. Stadig groeit Cambuur naar de goede vorm en in Maastricht kan Cambuur de play-offs veiligstellen. Er moet woen worden van MVV en daarbij worden de Leauters geholpen door Robert van Boksel. De verdediger die het correct bekend maken had om hier naar Cambuur te komen, veroorzaakt een strafschop en krijgt echt nog reed. Koen Brak schiet de pengel binnen en brengt de stand daarmee op 1-1. Het wachtje is dan op de winnende goal van Cambuur en waar oors als Sander van der Heijden maakt het hem. Cambuur wint en pleegt hem voor het eerst zo'n hier weg voor de nieuwe competitie. En dat mag even vierd worden. Geweldig. Daar ben ik voor gekomen. De hele tijd terug. Je moest er lang op wachten, hè? Erg lang, ja. Eindelijk is het gelukt en we verdienen het ook met deze ploeg. De laatste weken is het voetbal misschien wat minder geworden, maar we halen wel de punten en er staat wel een team. Ik weet hoe het een beetje is om een competitie te spelen in Leeuwarden. En dat kan spoken. Hè? We hebben het dan een keer gehaald in 1998. Dus ja.
Leeuwarden staat in brand straks hoor. Nou, dat is mooi. Dan gaan we even een brandje blussen dan. Cambuur sluit de competitie al met 2 overwinnings. Eindhoven en Assen worden verslaan en dat betekent dat Cambuur op het 3e plak eindigt. Het vizier kan rjochten worden op de play-offs, maar Zwolle als eerste tegenstander. Wel lastig, want jullie hebben deze competitie niet gewonnen van Zwolle. Nou, dat is een mooie motivatie om te kijken of je nu wel van Zwolle kan winnen. Nu zijn het finales. En ja, daar moet je er staan. Zonder de blessure Sander van der Heijden begint Cambuur om de eerste play-off-wedstrijd in Zwolle. Sharon Cherry is zijn vervanger, maar Van der Heijden wordt mist. De Ljouters worden alleen gevaarlijk uit deze speelsituaties. Verder oerheerst het Zwolle. Van der Haar komt mooi op. Van der Haar kan goed zitten. En onderkant laat het erin. Het is 1-0 voor Zwolle. Albert van der Haar. Roel de Graaf. Loopt naar binnen. Shit. Oh, wat een goal van Roel de Graaf. Guit krijgt net onder de bal. In tweede instantie Guit op de Vries. De Vries op Boer. En dan in tweede instantie nog een keer Guit. En een penalty voor Cambuur. Guit wordt de wedstrijd zitten. Trog Etienne Rijnen. Die loopt het net. Maar Haverkort laat de bal op de stip. Brak versus Boer. En het wordt Brak. 2-1. En dat betekent dat Cambuur een betere uitgangspositie had voor de thuiswedstrijd. Maar voordat Cambuur Zwolle thuis ontvangt, komt het trieste bericht dat Oldboy Jan Rietstra verstoren is. De bekende Ljouwerter zakenman Jan Rietstra is voor de morgen in zijn huis in Jelsum een hartaanval verstoren. Hij werd Cambuurman in Ieren en Sien. Rietstra wie net zakenman ik jarenlang belutsen bij Cambuur. Perelien het jaren met Buwalda, Hoekstra en Slijver de club van de Ondergang redden. Kwartlien maakt Rietstra bekend dat er uit Cambuur romloeken woer. Rietstra is 64 jaar geworden. Voor de wedstrijd wordt een eerbetoon voor Rietstra organiseren. Zo'n 400 Cambuur supporters hebben we vanmiddag in Ljouwert Mairoen in een eerbetoon onder juster verstoorde Jan Rietstra. Ze gaan nu gewoon allemaal hun weg. Iedereen gaat naar het stadion toe, eigen plekje opzoeken, misschien nog even wat drinken in het home. De spelers spelen met rouwbanden en er komt nog een minuut stilte. Het respect voor de man die het Cambuur een perielien van de ondergang redde is groot. Maar dan maakt de knop rap om. Onder leiding van de herstelde Van der Heijden zet Cambuur de eerste stap voor het voortpoetsen van het 2-1 verlies. Van het beeld Van der Heijden, maar het schot Van der Heijden! Sander Van der Heijden en het is 1-0 voor Cambuur. Maar 4 minuten spelen. En dit woert er Sjen. Wat een verhaal. De eerste wedstrijd Tiesjes is hij er net bij. En nu na 4 minuten zit hij fantastisch de 1-0 in de touwen. Prachtig doelpunt van Van der Heijden. De cornerformatie komt goed in de section. Van der Heijden zet vol de pantoffel de chin aan. Volslaan vrijlitten door de verdediging van Zwolle. En wat roste de bal hut achter Boer. Die is volslaan kanslees op dit fantastische schot van Sander van der Heijden. Maar zat er wel aardig in. Ja, ik kwam precies aan met een stuitje, dropkick. En ik denk, ik haal maar uit. En ja, dan zie je hem gaan en dan weet je genoeg. En een ontlading en een ontploffing in het stadion. En dan, ja, dan als je zo'n start hebt, eigenlijk kan het niet meer stuk dan. Hè? Bottegien zit hij niet een keer. En dan tipt Peter van der Vlag die bal nog even om. Samen de schat doet het neer van Bottegien. Kuipers. Mooi opkomen, Kuipers. Scott broerlijk bij Bargas. Bargas en dan een eigen goal van Paul Beekmans. Je viel het een beetje omkomen. Die speelt iets verder, maar Beekmans en Boer. Goeie kans, rebound nog. En Van der Haar om het op. Maar een goede kans voor Paul Beekmans wie dat. De Visser. Maatje. Ter Heijden komt erom. Ter Heijden. Och.
Dat is een kans voor Ruud ter Heide. Die hier maten en dat witter, de spits. In de tweede helft komt het wichtigste moment van de wedstrijd. Verdediger Koen Brak wordt Ruud hellen en Mark de Vries komt erin. Menzo neemt alle risico's en maakt succes. Guit. Erin. Nou Mark de Vries. En hij komt hem erin. Wat een invalbeurt voor Mark de Vries. Nog geen minuut in het veld. En hij kopt het wijnje binnen. Ja, nou ja, als je erin komt om wat te passeren, is het natuurlijk lekker als je die ballen erin pompen. Nou, die bal die kwam en hij was wat langer in de lucht. En ik weet dat als ik iets meer tijd heb om tegen die bal aan te lopen, ja, dan kom ik boven die jongen uit volgens mij. En dan, ja, dan heb je in principe vrij kans. 3 minuten later zit de wedstrijd helemaal op de kop. Dennis van der Wal krijgt reed naar een charge op de Visser. Zwolle maar verder met 10 man. De Visser. De Vries en draaien in. Mark de Vries. Hij docht het op een ei. En wat een geweldige wissel van Stanley Menzo. Mark de Vries maakt het verschil. Zwolle zet in de eindfase nog 1 keer aan, maar het bloed draaien in. Als Kietsjochter wegereef een eindmaker van de wedstrijd is het duidelijk. De derde en beslissende wedstrijd wordt spelen in Ljouwert. Ja, het mooiste is, je speelt hem weer thuis. Je hebt weer al die mensen achter je staan. Je speelt onder je eigen ondergrond. En dat ligt ons gewoon goed. Mark de Vries, hij is de held van de Ljouters, maar begint in de tweede wedstrijd gewoon weer op de bank. Zwolle begint sterk en krijgt de eerste kans via Kees Keizer. Maar helemaal de eerste helft neemt Cambuur de regie oer. Bij de tweede peel zit Van der Heide raak. Het is 1-0 voor Cambuur. Je maakt loopacties, spreekt dingen aan met elkaar en ja, dat je dan daar valt en dat je hem binnen mag schieten, dat is mooi. Hè? En dan heb je wederom die ontploffing in het stadion. En, ja, dat geeft zo'n kick, dat is niet te beschrijven. En nog voor het skoft is de wedstrijd beslist. De Visser jouwt de bal om Maatje, die ziet het zijn chinstander op. We doen Ruud hellen en het is een strafschop van Cambuur. Vanzelfs zit Koen Brak achter de bal en hij zit Cambuur naar de finale van de play-offs tegen Rode JC. Stanley Menzo kent zijn gelok net op en is de supporters dankbaar. Ja, de supporters sleep je doorheen. Dat is ongelooflijk. En ja, kippenvel ambiance. Fantastisch. Donderdag maar weer. Daar ga ik wel vanuit. Want Tonge is de eerste finale wedstrijd in Rode JC. En hoe de ambiance hoeft Menzo hem geen zwaar te maken. Want hier jou het worden bijwijzen. De riegers van de kassa binnen onvoorstelbaar grut. 4 boeten het stadion zit men te wachten op een kaartje. Ik vind het mooi, maar ja, mijn vakantie die gaat er naar de bliksem. Ik zo vreed voor. Nou, dat is echt wat. Net eiland daar. En nou wordt het man niet pas. Voor een uitverkocht stadion begint Cambuur optimistisch om de finale wedstrijden in Rode JC. De ploeg uit Kerkrade wordt zwier onder druk zetten, maar terugdrukken kan Cambuur net. Maatje is er wel dichtbij en dat geldt ook voor Ruud ter Heide in de tweede helft. Maar het dichtstbij is Sander van der Heide. Hij doet alles goed, maar het schot spat uiteen op de kruising. In de rebound mist ook de Visser en sabloet het 0-0. Dan denk je van, godsamme, dan, als het 2 of 1 centimeter, dan gaat hij al binnenkant palen, binnenkant lat of binnenkant kruising. Dat is een ongelofelijke goal. Ja, en dan, maar hij kwam nog terug en Jeffrey kon hem, die liep hem erin. En dan denk je van, nou ja, hij schiet hem erin en toen ging hij nog naast ook. En dan, och joh, dat is jammer. Cambuur komt net te scoren, ek Ruud ter Heide net, want Bram Castro reed. Moreel binnen de Ljouters winner, maar een goal hier lekker west. Een paar dagen later wacht het de klus in Kerkrade. Netjes stond de 0-0 in de thuiswedstrijd had Cambuur een protte vertrouwen. Intussen streamt in Ljouwert een pad van het stadion vol, want daar is de wedstrijd op een grutscherm te volgen. Ik heb de hele dag niet kunnen eten. En je slaapt slecht, je kan niks doen. Je denkt aan maar één ding, dat is Cambuur Leeuwarden. Dat denk je alleen maar aan. Eén ding, meer kan je niet, ja. Voor de wedstrijd neemt ongeveer Sander van der Heide het wut. Alles geven nog één keer!
Het wordt even wat de wedstrijd op gang komt, maar na een jelloere baant het los als Marcel Meeuwis keihard ingliedert op de skonken van Nassir Maatje. Scheidsrechter Nijhuis had het zien en kin het oors als Meeuwis reed aan. Cambuur dus verder maar een man meer en dat wordt ook in het Cambuurstadion maar gejuich ontvangen. Tjen Tiemann krijgt Cambuur de kans om op vastsprong te komen. Van der Heijden komt vrij in het strafschopgebied, maar het schot mist de goede richting. En dan slaagt Rode JC keihard ta. Ze hebben dan wel een man minder op het veld staan. Als Cambuur erdoor achterin wagenwiet ieperzet, profiteer je de Limburgers dankbaar. Sekou Cissé zit de 1-0 achter Peter van der Vlag en in Ljouwert is men er stil van. Maar Cambuur liet het er net bij zitten en gaat op jacht naar de liekmakker. En dan een bepalend moment in de wedstrijd. Koen Brak wordt onderuit hellen in de section en Cambuur verdient de strafschop. Nijhuis liet het naar de stip te wijzen en zijn assistent gaat al kleersteen voor de penalty. Maar dan ontstaat er commotie. Nijhuis helpt een gele kaart te vastkien van Brak voor een zwalbe. Jeder kreeg Brak ekkelgiel en dus maakt ek Cambuur verder met 10 man. Het is een onbegrijpelijke beslissing van Nijhuis en de spelers van Cambuur binnen poer razend. Ik word diep gestuurd. Ik zie een verdediger komen. Ik kap naar binnen. Ik wil aanleggen, maar mijn standbeen wordt weggehaald. Dus ik kon niet eens blijven staan. Dus laat staan dat het een zwalbe is. Ik heb een dikke enkel. En volgens mij, ik heb het nog niet teruggezien, maar volgens mij zeggen de tv-beelden genoeg. En daarbij heb ik de scheidsrechter een hand gegeven naar de wedstrijd en die zei dat hij het weet. Nou, dat zegt voor mij genoeg. Ik zie Koen Brak inderdaad eroverheen gaan. Alleen wat ik dacht is dat hij met zijn linkerbeen dat extra omhoog trok. Waar ik dacht van, hij is niet geraakt, hij maakt een zwalbe, hij wil een penalty verseren. Maar waarom wiest Nijhuis dan eerst naar de stip en geeft zijn assistent al kleersteen voor een pengel? Dus ik ga direct doe de communicatie van, ik fluit en ik zeg geen penalty. Geen penalty, waar mijn assistent daarop denkt door te lopen. En die dacht te horen dat hij zei van wel een penalty, die woordje geen niet horen. Dus hij loopt door en daar ontstond er enige commotie. En ja goed, ik heb de beelden net teruggezien en ja, dan zit je toch mis. Maar dat is achteraan en daar had Koen Brak op dat moment neerdoen. Hij mat van het veld en dan is het weer 10-10. Cambuur is de kluts even volslaan kwijt en had alle geluk van de vrouw dat het bij 1-0 bloedt. Eerst kopt Cissé op de lotte. En even later rekt het ek Baudard het aluminium. Cissé zit boeten spul en dus wordt deze goal aankaart. En ook in de tweede helft had Cambuur het dreig en krijgt Roda weer een grote kans op 2-0. Cissé jouwt de bal om de loge, maar Peter van der Vlag brengt redding. Menzo beziekt zijn ploeg aan alle kanten bij te sturen, maar kan uiteindelijk maar één ding. Opnieuw Mark de Vries in het veld brengen. Tjen Zwolle redde hij Cambuur en nood en Roda met het weer. En het bad. Een paar minuten nadat de Vries invallen is, jouwt El Khalifi de vastzet, kopt Rudy Jansen de bal terug en zet de Vries de holletje in de bal. 1-1 en een explosie van vreugde is het gevolg. Ja, het gaat allemaal zo snel. Je weet waar je eigenlijk heen moet. Dat doe je eigenlijk op gevoel. En dan je kopt hem. Je weet waar je staat. Je weet waar die bal komt. En als je hem erin vliegt, ja, dat is gewoon een heerlijk gevoel. En dan word je weer helemaal gek. Ja, inderdaad. En dat is op het moment gewoon een heerlijk gevoel. Je weet dat je dan weer volop meedoet. En gewoon topgevoel. 1-1 budget een tweede wedstrijd in Ljouwert, maar Cambuur wil meer en haast komt er echt meer. Maar Jeffrey de Visser zit broezend hut op de lotte. Ik dacht 2 minuten voor het einde, daar gaat hij. Ja, dat dacht ik ook. Toen ik hem raakte, dacht ik, ja, dit is hem. Ik raakte hem voluit. Ik zag hem al zakken, maar ja, hij zakt net niet goed genoeg. Jammer genoeg volop te laten, maar ja, dat is wel zonde. Het bloedt 1-1, maar Cambuur staat weer als morele winnaar van het veld. Het komt om op een allesbeslissende tweede wedstrijd in Ljouwert. En daar wil Elsen niet in bijwijzen. De riegers van de kassas binnen nog langer als in Zwolle. Cambuur is booming in Ljouwert.
De stand zit op een kop als de spelers voor de laatste keer het veld opkomen. Het is erop of eronder, maar Elsenien is ervan uitzoeken dat het slaagt. En weer spreekt Van der Heijden voor de wedstrijd het alvertal ta. Dit is ons veld, dit is onze finale en dit wordt onze promotie. Afgesproken? Kom op! Ook in de wedstrijd is de onvierder weer bepalend. Van der Heijden neemt zijn ploeg bij de hand en jouwt na een jelloer de perfecte facet op El Khalifi. Die kopt de 1-0 binnen en Ljouwert wordt gek. In de tweede helft krijgt dezelfde El Khalifi de kans op 2-0, maar Castro redt. De tijd stikt stadig gewoon voort in het voordeel van Cambuur. Nog 4 minuten, dan speelt de ploeg in de Eredivisie. Maar in de 86e minuut slaagt het Nederland ta. Boldisar Bodor helpt het uit en het is 1-1. Een verlenging volgt. Of dan net, Jansen scoort in de laatste minuut van de officiële speeltijd. Maar scheidsrechter Braamhaar had fluiten voor een overtreding. De goal hield net. Dus toch een verlenging en daarin neemt Roda de leiding door een goal van Anouar Hadouir. Maar het is nog net oer, want maar nog 3 minuten te gaan krijgt de Lorge de baltje in de erem en dus een strafschop van Cambuur. Het publiek viert al feest, maar de druk op de schouders van Michael Jansen is enorm. Menzo wacht het in spanning. Jansen wacht het op het fluitje. En hij scoort de 2-2 en dus komt er een climax in de vorm van een strafschoppenserie. Roda's onvierder Davy de Vouw is de eerste en hij scoort de 1-0 van Roda. Dan is het de beurt om Michael Jansen. Hij scoorde in de verlenging. Maar nu pakt Castro zijn inzet. Edwin Linssen is de volgende. En hij scoort, dus dan is het 2-0. En dan Cambuurs onvierder Rudy Jansen. Hij scoort wel, 2-1. Bodor is dan ontzet. De man die het krijgt voor de eind van de reguliere speeltijd 1-1 maken. Nou van al over meter. Naast, Cambuur libbert weer en El Khalifi kan de stand weer op Liekese heer te brengen. Maar hij zit oer. La Chambre van Roda scoort wel, 3-1 en dan mooi Mark de Vries net meer missen. Maar de held van de play-offs oont dat moment, doch dat wel. Het is oer en dan streamen de trainen riekelijk bij de Cambuurspelers. De missie is net slagen, maar trainer Stanley Menzo is grutsk. We hebben alles gegeven, we hebben laten zien wat we kunnen. We laten trots zijn op jezelf. Ja? Wees het ook, wees trots op jezelf. Het hele bereik niet meer. Volgend jaar gaan we gewoon door. Ja, En zo eindigen een emotionele joen in het Cambuurstadion. Manje, meer Cambuur in Boppenslag, want dan zorgen we vooruit maar Mark de Vries op de play-offs van dit jaar. Ontsaf hier dit Boppenslag archief, na je weekend ben we er weer en dan zorgen we waarom op de bekerfinale van Sportclub Heerenveen in 2009. Ik wens je nog een hele noffelijke joen.